Mevrouw, had u geen zin om zich vanmorgen even om te kleden? Wat lief? Had u geen zin om zich vanmorgen even om te kleden? Dat doen wij met carnaval. Vandaag niet, mevrouw? Nee, doen we niet. Nee. Ik Waarom vind niet? het veel te leuk om te kijken. Ik vind het super. Een beetje overdreven allemaal, toch? Ja, eigenlijk wel, maar dat hoort erbij, vind ik nou wel. Ik vind het wel heel leuk, ja. Mevrouw geeft al aan, hè? Een beetje carnaval. Dan zijn ze ook allemaal verkleed, maar toch weer in een andere stijl natuurlijk, hè. Dus, Wat is het verschil dan? Ja, dan heb je toch niet allemaal die griezelige dingen. Die wel elfen, maar geen trollen en dat soort dingen allemaal. Nee. De hele familie moet eraan geloven, of niet? We hebben wel een paar keer inderdaad en mijn man is heel sportief dat hij toch elke keer meedoet. En de kinderen, waarschijnlijk wordt het de laatste keer. Dat komt door u eigenlijk. Wat zegt u? Dat komt door u. Dat komt door mij inderdaad. Ik ben een creatieveling, dan krijg ik ineens zin om creatief te zijn en voor je het weet dan moet zij eraan geloven. Eerst de man, hè? Die moet mee. Ja, natuurlijk. Wat stelt u eigenlijk voor? Ja, futuristisch strijders. Ja, Game of Thrones futuristisch, in plaats van al die middeleeuwse dingen willen wij de toekomst ingaan. Dus, Hoe gaat dat nou? U bedenkt dat thuis? Of? ja, ik zag deze pruik eigenlijk, die nu doorgezakt is door de regen vandaag. En dat was mijn inspiratie. Ik dacht bij mezelf, ik wil een keer een hele witte hanenkam hebben. En dan allemaal in het wit, hele gezin in het wit. En dan is het zo ver gekomen. Gewoon de pruik is inspiratie geweest. U fotografeert elkaar ook, of niet? Sorry? U fotografeert elkaar. Ja. Het is wel zo makkelijk, dan hoeven we geen 2 weken te wachten tot we de foto's krijgen. Mag ik vragen, wie bent u? Ik ben Melissa. Ik kom hier elke keer op de Fantasy Fair. Ik mis er Waarom? eigenlijk geen één. Nou, kijk om je heen, het is hartstikke geweldig hier. Het is een beetje vreemd allemaal. Vreemd? Nee joh. Dan kun je lekker verkleden zoals je door de week niet kan en zo. Je kunt lekker je gang gaan. En... Het is lekker druk. En dat is de bedoeling toch ook. Daar is een evenement voor opgezet. Het is niet alleen dat u er prachtig uitziet, maar ook mensen kijken toch, of niet? Ja, af en toe dan moet je eens eventjes van de ander genieten. Hè? Mensen genieten van mij en ik geniet niet van de mensen. En dan moet Wat ervan? Zegt u? Wat vindt u ervan? Nou, ik doe het al 10 jaar. Dus Waarom? omdat ik gewoon enorm graag kostuums maak. En dat ik heel leuk vind om naar de ander te kijken. Kijken wat de mensen hebben gedaan, waar ze materialen vandaan halen. Wat ze gebruikt hebben. Of het bij de mensen past, ja of nee. Want dat is de bedoeling natuurlijk. Heeft u nog wat dingen, creaties gezien en dacht van dat is wat voor mij? Nee, want dat is heel moeilijk. Want een creatie, vooral als je hem zelf maakt, is een persoonlijkheid. En kijk, ik kan natuurlijk wel heel leuk vinden wat een jonge meid aan heeft. Maar dat kan ik zelf niet aantrekken, want ik ben geen 20 meer. En dat moeten de mensen ook doen. Een jonge meid kan gewoon iets heel anders aantrekken dan ik. Ik kan moeilijk zo in een corsetje met... Nee, dat lijkt me niet... Nee. Voel ik me niet happy in. Nee. Hoe vaak is er al een foto van u gemaakt? Ontelbaar. Ik hou het helemaal niet meer Niet bij. lachend, hè, volgens mij. Nou, er zijn ook al spontane foto's tussen hoor. Het zijn wel vaak de leukste. Hoe eng kunt u kijken? Nou ja, beoordeel zelf maar. En waarom? Ik vind het leuk, geniet ervan. En ja, het is net als Halloween en carnaval en alles. Gewoon alles uit de kast halen. Om er gewoon zo mooi mogelijk uit te zien. Dus dat. Nog één keer heel eng kijken. U past er goed tussen, hè? Ja, dit zijn mijn neefjes.